Wat goed dat jij deze video ziet, want dit gaat alles voor jou veranderen. De video is speciaal bedoeld voor zelfstandige ondernemers, directeuren, ZZP'ers, zelfstandige zorgverleners die al tijden op hun tandvlees lopen. Bang zijn dat ze overspannen raken of zelfs al in een burn-out gedonderd zijn. Op het moment dat dit voor jou herkenbaar is, blijf kijken. Mijn naam is Grace Rivelino en ik ga het vandaag vertellen over focus. Waar ligt jouw focus? Waar heeft dat in 2019 gelegen en waar is dat voor 2020? En het verbaast me hoeveel ondernemers zeggen, ja, ik wil iets meer, ik wil het ietsjes beter doen dan het afgelopen jaar. En daar ga ik ook vanuit, omdat het de voorgaande jaren ook zo is. Ga jij je resultaten baseren op het verleden? Dat is ook de reden waarom jij dus nu op je tandvlees loopt en allerlei klachten hebt. Burn-out klachten zijn, die beginnen onschuldig. Op het moment dat jij te maken hebt met een gevaarlijk hormoon zoals cortisol, wat bedoeld is voor te vluchten voor sabeltandtijgers in de tijd van de prehistorie, dan ben je verkeerd bezig. Wie ben ik om dat jou te vertellen? Ik ben in die situatie geweest. Ik ben al 20 jaar ondernemer en dacht, net als zoveel anderen, hard werken wordt beloond. Dat is ook zo. Maar niet vanuit de overlevingsstand. Op het moment dat jij je zo vol moet pompen met stress, waardoor je slechter slaapt, op een gegeven moment een slaapprobleem ontwikkelt, doodmoe uit je bed komt, kort lontje krijgt, concentratieproblemen, geheugenproblemen. En dan heb ik het nog niet eens over je nek, je rug, je schouder, al die spieren die vastzitten. Je ademhaling die gewoon af en toe veel te hoog zit en dat je het gewoon zwaar benauwd krijgt. Dat hart wat af en toe wat zo hard in je borst bonst dat je denkt, nou volgens mij krijg ik een hartaanval. Dit zijn klachten die signalen aan jou moeten geven van je bent niet goed bezig. En mijn vraag aan jou is, wanneer is dan de tijd om te zeggen stop, ik ga nu er wat aan doen? Geloof me, op het moment dat jij met burn-out klachten te maken hebt, dan ben je zo aan het rennen voor al die beren op de weg die je zelf hebt gecreëerd, dat je nooit je beste leven zou kunnen leven. Nooit je grote potentieel neer kunt zetten. Nou goed, weet je, geloof, ja, je hoort mijn passie misschien, maar ik ben in die situatie geweest. Ik heb echt een flinke burn-out mee moeten maken om tot deze inzichten te komen. En hoe raar het ook is, het was een nachtmerrie, de donkste periode. Ik hoop je daarvoor te kunnen behoeden. En mocht je erin zijn, laat je helpen. Want binnen 3 maanden kan de situatie waar je nu in zit helemaal veranderd zijn. Wil je weten hoe? Kijk dan even in de video, de gratis case study. Staat ergens in de link. Waar ik je vertel de methode die jouw leven binnen 3 maanden volledig op zijn kop gaan zetten. Waarin je denkt, rust in mijn hoofd, rust in mijn lijf. Hoe kan dit? Dit is onmogelijk. Mijn naam is Grace Rivelino en dit is jouw wake-up call. Doei doei.